Welkom bij Veradé, yoga sessie flexibiliteit. Laten we starten in de kindhouding, armen vooruitgestrekt. Rol op en laat je heupen naar de vloer zakken. Zit vlak naar de hielen. Rol op. Laat de heupen zakken naar de vloer, cobra. Kindhouding. Rol op, heupen naar de vloer, borst vooruit. Van hieruit kom je op handen en knieën. Til je voorste been naar achteren, buig zijwaarts en maak een halve cirkel met je been. Strek naar achteren. Buig zijwaarts en naar onderen. Strek. Buig zijwaarts en naar onderen. Vasthouden. Buig door de ellebogen. Schuif verder voor je uit in opwaartse hond. Ontspan. Zit vlak naar je hielen. Andere been. Strek je been uit, been zijwaarts en maak een halve cirkel met je been. Buig zijwaarts en naar onderen en strek. Laatste maal, halve cirkel. Strek, vasthouden. Buig door de ellebogen, schuif verder uit in opwaartse hond. Kikker, Manduk Asana. Ga in de knie-viervoetstand. Laat je knieën en scheenbeen langzaam van je lichaam afglijden. Ontspan hierbij je ellebogen. Laat je heupen zo ver mogelijk zakken, zolang het comfortabel is. Focus op de flexibiliteit. Beweging van het bekken, benen en rug. Concentreer je op je ademhaling. Diep en rustig in- en uitademen. Je mag bewegen als je voelt dat je de houding moet aanpassen. Je mag geen pijn voelen. Breng je knieën iets dichter bijeen als het ongemakkelijk aanvoelt. Het moet voor jezelf prettig en ontspannen aanvoelen. Laat de zwaartekracht zijn werk doen. Voel hoe de stretch intenser wordt. Blijf ademen. Laat je gaan in deze houding. Diep en rustig ademen. Naar het midden, steun op je handen en duw jezelf omhoog in kniezit voor de volgende yin-yoga houding, de rijghouding of kind opzij. Begin in de knie-viervoetzit, open de knieën, buig de romp naar voren en strek je rechterarm voor je uit. Rijk je linkerarm onder je lichaam door naar de rechterzijde. Laat je linkerschouder en hoofd naar de vloer zakken. Rijg de naald in. Houding. Sluit je ogen en ontspan.
Laat je gaan. Smelt weg in deze houding. Voel hoe de stretch intenser wordt, naarmate we langer in deze houding blijven. Concentreer je op de ademhaling en probeer vol en rustig in en uit te ademen. Deze houding is goed voor de schouders, nek en rug. Laat je lichaam los. Laat je gaan. Duw jezelf omhoog. En strengel je vingers achter de rug om. Duw je handen naar onderen en open je borst. Zet je handen voor je uit op de vloer in de gestrekte kindhouding. Strek je linkerarm voor je uit en reik je rechterarm onder je lichaam door. Naar de linkerzijde. Laat je rechterschouder en rechterkaak naar de vloer zakken. En je zit vlak zo dicht mogelijk bij je hielen. Blijf rustig ademen. Ontspan. Rek de ruggengraat, de heupen, dijen en enkels. Richt je aandacht op je ademhaling. Adem diep en rustig in. En langzaam uit. Voel hoe je spieren steeds meer ontspannen. Je rugspieren, nek, hals en schouder. Ontspan je helemaal. En laat je gedachten los. Die zijn nu niet belangrijk. Laat je lichaam gaan. Adem in en duw jezelf naar het midden. Kom. Op je hielen zitten, in de diamanthouding. Dikke tenen raken elkaar en vervolgens breng je de hielen aan de buitenkant van je zitvlak. Breng je bovenlichaam naar achteren. Houd de dijbenen tegen elkaar of van elkaar, wat voor jou het prettigst aanvoelt. Steun op je handen, ellebogen of in rug lig. Of lig op een hoop kussens. Kijk hierbij wat mogelijk is. Je hoeft niet helemaal naar achteren te komen. Als je het gevoel hebt dat dit te veel weerstand biedt, steun op je handen of ellebogen. Deze zadelhouding is voor iedereen anders. Respecteer je lichaam, forceer jezelf niet. Het is allemaal goed, als het comfortabel aanvoelt. Deze houding is specifiek gericht op je enkels, je knieën, je onderrug en je bovenbenen. Je mag bewegen als je voelt dat je de houding moet aanpassen.
Je mag geen pijn voelen. Geef je lichaam de tijd en forceer niet. Het moet voor jezelf prettig en ontspannen aanvoelen. Laat je gaan. Laat je lichaam volledig los. Ademen. Laat alle spanning los. Concentreer je op je ademhaling. Adem jezelf erdoor. Rustig inademen. En langzaam uitademen. Geef je lichaam de tijd. Forceer niet. Geef je volledig over. Ontspan. Duw jezelf omhoog. Kruis je onderbenen. En rol je zitvlak over je onderbenen naar achteren in strekzit. Breng jezelf langzaam in ruglig voor de volgende sterke houding, de ploeg. Hou je buikspieren aangespannen, terwijl je je benen omhoog en daarna over het hoofd brengt. Buig vervolgens je knieën en leg ze tegen je oren aan. Knie naar oorhouding. Strek je armen achter je rug of leg ze in de knieholten, handen bij elkaar, of neem je voeten vast, wat voor je het prettigste aanvoelt. Knie naar oorhouding is een veel eisende houding die veel flexibiliteit van de rug vergt en tegelijk voor veel druk op de nek zorgt. Forceer dus niet. Een yin-yoga-houding waarbij ontspannen en loslaten een voorwaarde is. Een complete stretch van de achterkant van je lichaam. Sluit je ogen. Concentreer je op je ademhaling. Diep en rustig in- en uitademen. Ontspan je lichaam zoveel mogelijk. Adem er doorheen. Als je de houding wilt aanpassen, dat kan en doe het dan. Wat voor jou het beste aanvoelt.
behalve als je je onrustig voelt. Als je onrustig wordt, breng je je aandacht op je ademhaling. Adem een paar keer diep in en uit. Gewoon door de houding heen ademen. Je zult bemerken dat naarmate we meer houdingen doen, het gemakkelijker is om te blijven zitten en je gewoon te berusten in de positie. Je ontspant je lichaam. Langzaam kom je uit deze houding. Strek je benen en rol je af, wervel per wervel naar de vloer. Onze laatste houding. De pentagramhouding, vijfpuntige ster. Lig op je rug met je benen en armen gespreid, de handpalmen naar boven gericht. Sluit je ogen. Het is prettig om de sessie in pentagram af te sluiten. Dit geeft je de kans even aandachtig na te voelen. Observeer je ademhaling en de fysieke sensatie in je lichaam. Observeer zonder verwachtingen. Alles wat je voelt is goed. Het moment waar je tijd hebt om je energie te observeren. Laat los en kom naar het midden.